die misschien uit stuur, misschien de trekker van opa of van vaders, en die zeggen, ga je alsjeblieft een keer rijden. Dat is natuurlijk de eerste basis en dat is eigenlijk de basis waardoor iedereen besmet kan worden met het trakkercoronavirus. En dan een stukje daarboven krijg je eigenlijk de mensen die een machine hebben die in basis alleen maar voor die trakkervoeding gebruikt wordt. En die daar dus ook de preparaties op de juiste manier iets meer geperfectioneerd hebben. Ja, bijvoorbeeld zien we rijden Sander van Hils. Het gewichtenrekje op de maximale afstand die we nog hebben. De maximale breedte van heel stel op 3 meter met de dubbelhoekje natuurlijk. En ja, dan krijg je een heel stukje aanwerk met een tonnetje water en een groot hout gewicht even aan de aanhang. Ja, bij dat gewichtenrek van Sander zien we natuurlijk heel veel dat die uiterste maat, die staat ook in het reglement, die 1 meter voor de voorras, dat is het vaste maat. En natuurlijk ben ik daar natuurlijk op het wiskundig principe, kracht naar arm. Op het moment dat je gewicht veel verder naar voren kan hangen, krijg je de machine veel beter in balans. En dat zien we natuurlijk bij de gasten die het specifiek met dit spelletje doen. En dat zijn niet alleen mannen.